zijn gewoon goed. Gaat u mee? Nee, dit is achter de jongens. Ik ga nu ook zo. Ja, ze ziet er uit de 16 hoor. Dat is verschillend. Nee, dat ik Zou jij met hem ook opvangen? Ik kan me thuis los op eigen boot, hij komt met de kinderen af. Nee, die heb ik niet. Maar even goed opletten. Maar wat moet je heel snel? We gaan in een filmavondje, dat is dan nou, die heb ik al heel lang niet gezien. Nog allemaal vrienden van de tennis. Deze ik dat ook al heel lang niet gezien. Deze was natuurlijk ook weer groot en lang mooi haar. En Nee, ik wil uitkijken voor de thuis. Hé, dit doen ze hier zo? Ja, we hebben hier straks de start. Zo, de commissaris van de koningin die zit daar. Ja. Dan hebben ze de startlijn hier liggen. We starten naar boven. Willem of niet? En dan moeten ze twee rondjes en dan finishen. Je hebt er toch geen probering mee gehad, hè? Oké. Niet